Dit is Sweet Caroline! Ook lieve mensen, met een stukje Hanneke-zoologie en we gaan springen! Was het de zon? Was het de lentekegel? En was die dag iets niet normaal? Oh. Toen het begon, werd het een heel zonde, want er gebeurde iets speciaals. Waar zijn die handen? Jij kwam voorbij, keek naar mij, voelde ik nou zo dichtbij. Sweet Caroline, oh, dat was een goed gevoel. Het begin van die dagen, dan denk ik even aan Sophie. Want sinds die dag begint alles blauw te kleuren, want in de lente met je lach. Die handjes, die handjes. Allemaal die handen nog in, en we gaan